Bij een ernstig ongeval op de A2 bij Urmond is zeker één persoon ernstig gewond geraakt. Woensdagochtend moest de hele autoweg werden afgesloten voor verkeer in de richting van het noorden, nadat er 3 voertuigen erbij waren geboetst. Vanmorgen rond 10:15 kregen wij de melding dat er een ernstig ongeval was geweest op de A2, op de hoogte van Geleen, in de noordelijke rijrichting. We zijn ter plaatse gegaan en we zagen dat er 3 voertuigen bij het ongeval waren betrokken. Het ging om een camper, een personenauto en een vrachtwagen. Met name de bestuurster van de personenauto was er ernstig aan toe. Ja, die is inderdaad ernstig gewond. Ze zat bekneld. Brandweermensen hebben haar kunnen bevrijden uit haar benarde situatie. Er is een noodarts gekomen met een traumaheli. Die heeft eerste hulpverlening gegeven. Vervolgens is ze naar het ziekenhuis gebracht per ambulance. De A2 is een beetje de levensader hier door deze provincie heen. En de plaats waar het ongeval heeft plaatsgevonden is niet ver vanaf de plek waarbij een andere snelweg aansluit op de A2. Dus het verkeer is over het algemeen daar wat drukker dan op andere plekken. De A2 is een lange tijd zelfs afgesloten geweest. Mensen hebben daar last van gehad. We hebben verkeer moeten laten omleiden via Rijkswaterstaat. Daar hebben mensen gewoon last en hinder van ondervonden. We hebben vervolgens ervoor gekozen om 1 rijstrook gedurende een bepaalde tijd open te stellen voor de mensen die echt vast nog stonden op de A2. Die is daarna ook dicht gegaan en toen hebben wij ons technisch onderzoek kunnen uitvoeren. Het onderzoek is nog steeds bezig. Ter plaatse zijn we nu wel klaar. Gegevens worden vergeleken. We zijn bezig geweest ook met het zoeken naar getuigen. Want we willen graag weten wat is nou precies gebeurd daar, hoe heeft het ongeval kunnen ontstaan.